is Ria. Ria is 69 jaar en zij kwam te laat bij de dokter. En dat was echt een probleem, dat was een levensbedreigende situatie. Ze is geholpen in het ziekenhuis hier, dus gelukkig gaat het nu weer wat beter met haar. Maar zij heeft een probleem dat veel mensen hebben. Afgelopen vrijdag stond ik hier en ik zei, ik heb een grote boodschap. Ik wil duidelijk maken dat poep een belangrijke indicator van je gezondheid is. En ik wil een prototype van Smart Toilet ontwikkelen. Nu sta ik hier met een fantastisch team. En we hebben met z'n allen gedaan wat ik wilde. Er is namelijk een werkend prototype van Smart Toilet. En we hebben een waanzinnige crossover. We hebben een waanzinnige crossover tussen poep en hartfalen. Ilko, hartfalen en poep? Ja, daar wilde ik natuurlijk ook eigenlijk als cardioloog niets van weten. Maar toen ik jullie team ontmoette, zat ik te denken, Ria, hoe bereiken we jou? Jij hebt hartfalen, dat is echt gevaarlijk. We willen dat jij niet bij die 10.000 mensen hoort die na een opname weer opnieuw het ziekenhuis inkomen. 50% het hartfalen komt hetzelfde jaar weer terug. Hè? En dat hartfalen, dat je hart je darmen niet leegpompt als het ware, vocht er wegpompt, vocht uit de longen niet weghoudt, dat vocht is echt een probleem. Maatschappelijk ook. 30.000 opnames voor hartfalen, keer, wat zou het zijn, 10.000 euro, ga er maar aan staan. En wij zoeken een oplossing om dat vocht goed te meten. Dat doen we niet met huidige sensortechnologie, niet met een bloeddruk of een hartslag. Dus dat krijgen ze normaal mee naar huis, maar je zegt, ik wil dagelijks iets meten. En wat te maken heeft wat je gewoon thuis kan doen en wat te maken heeft met je vocht. Hé, een wc, een smart toilet, met een sensor zie ik daar. En Debbie krijgt een berichtje. Oké, dat is mooi. Jij hebt een berichtje op de telefoon gehad met waar gezegd wordt wat jij als output hebt achtergelaten. En dat zegt iets over de kleur. Het moet bruin zijn. Over of er wel nog niet te vet in zit. Of er bloed in je ontlasting zit. Niet de bedoeling. Maar vooral hoe het met je vochthuishouding is gesteld. Daar kijken we even naar, want dat is een rood cijfer. En wat zegt dat? Dit zijn de cijfers van de afgelopen week. En Danny zit in een alarmerende fase. Krijgt van zijn echt te horen. Je moet nu contact opnemen met je arts. Want anders doe je een soort Ria die met gierende ambulance naar het ziekenhuis moet en misschien wel niet gered kan worden. Dus dat willen wij niet. De impact? Ja, die is heel erg groot.